Goedemorgen, het is vandaag zondag en wij zijn inmiddels weer in Nederland en weer in Rotterdam. Zoals je kan zien, we zijn nu midden in de stad, want ik heb echt al een paar dagen zin in pokeball. En we gaan eindelijk pokeball eten. Dat is eigenlijk een beetje de bedoeling. Nee, dat vind ik wel echt heel erg knap. File parkeren zo midden in de stad, mes. Goed hoor. Goed hoor, Nessie. Wat ben je? No cameras today. Oh, goed man. Nou, zoals je ziet zijn we bij Pokeball. Hé, Nessie! Kijk hoe trots zijn dan. Hij heeft net een boemerang gemaakt, alles. Jongens, wij zitten inmiddels bij Pokeball en we hebben onze bestelling gedaan. Het ziet er super goed uit. Kijk, dit is mijn bestelling. Het ziet er erg lekker uit. Ik kan niet wachten. Mijn is al verpest. En ik heb er nog eentje mee voor Honey, want ik ga straks even naar Honey. En het leuke is, hier verkopen ze gewoon Fiji water. Ik vind de fles altijd echt heel erg leuk. Nee, helemaal Fiji water. Smaakt lekkerder. Ja, ik vind de verpakking gewoon heel erg leuk. Oh, het is echt lekker. Zo. Oh, oh, oh. Nou, pokeball was heerlijk, hè, Nes? Jij zit al een week lang te zeuren dat je pokeball wil. Ik ben ook echt een vrouw die alleen maar over eten kan praten. Mm. Maar ja, goed, dat was trouwens ook goed, want het past bij mijn keto-dieet. Ik kan het woord echt niet meer horen, man. Je hebt wel echt heel weinig keuze keto, als je keto wilt eten bij pokeball. Keto-dieet, keto. Nes, we gaan we nu brengen naar Honey. En hij gaat... Oh, pas op, net het strookt, hè? Ik heb hier een keer gezien dat er een ongeluk gebeurde met de tram, hè? Met de fietsen, dat is echt niet normaal. En Nessie gaat naar de kapper, daarna haalt hij me op. En dan gaan we nog ergens naartoe, maar dat houden we nog een verrassing. Want wij hebben zo'n spannend leven. Oh, verrassing. Oh, wat leuk. Spannend, hoor. Bij Honey, zo te zien aan mijn kleurrijke achtergrond. En wij gingen hier even lekker chillen. Ik heb even een dekentje om me heen geslagen, want ik heb het super koud. En Nessie is even naar de kapper. Ik moet even op hem wachten en dan gaan we door. Inmiddels ben ik weer opgehaald door Nessie. En wij gaan nu even naar de slager, want we hebben geen vlees meer thuis. Dus we gaan weer even lekker veel vlees halen. Chaps, dat is wel gek weer vroeg vandaag. Oh ja, Nessie is aan de kapper geweest. Maar je ziet het niet eens op de camera. Ik zou het niet zien, hè? Ik heb alleen de zijkantjes daar. Kijk jongens, de zijkantjes. Oh, flashboy. Flashboy. Hey, nou zonder jacket rond. Lekker hoor. Zeg maar, doei jacket cat. Oh, lekker hoor. Lekker. Dino, je hebt een beetje fans op YouTube. Ze vragen of je eigen kanaal hebt. Dino. En Lida. Lida, kom jij ook een beetje, of niet? Lida. Ik ga lekker eitjes pakken met sujoek. En dan eten we het nog lekker met kaas en olijven. Ik ga nu lekker sujoek pakken in olijfolie. En dan doe ik er lekkere eitjes bij zo. Zo, lekker eitjes bij. Dit ruikt echt zo lekker. Niet normaal. Heerlijk. Ik heb hier echt zin in. Ik heb me even inmiddels omgekleed om te gaan zo naar de IKEA. Ik heb gewoon zelf trui nog aan, maar ik heb even een trainingsbroek aangedaan van Nessie, omdat ik zelf geen schoenen meer had. En ik heb deze Puma's eronder. En die zijn echt heel erg chill. Oké, wij zijn inmiddels bij de IKEA. En we hebben echt een domme fout gemaakt. Want de IKEA ziet er zo uit nu. Er is letterlijk geen één bezoeker. Maar het is ook zondag en het is inmiddels al 7 uur. En de IKEA sluit op zondag om 6 uur. Dus dat is een beetje dom. Elke dag om 9 uur open. Oké, maar het is wel een beetje dom van ons allebei. Allebei? Ja. Jij zegt, hoe laat is de IKEA open? Ik zeg tot 9, ja normaal. Ja, jij kan toch ook wel bedenken. Ik geloof jou. Jij kan toch ook wel bedenken dat vandaag zondag was. Is. Nou. Gaan we naar huis? Gaan we naar huis? Oh ja, ik wil op avontuur met jou. Wat gaan we doen? Ja, ik dacht, we gaan lekker op avontuur bij de IKEA. Ja, zo. Dat dacht ik ook. Lijkt alsof we naar de Efteling gaan.
inmiddels zijn we thuis. Ik heb even mijn sportkleren aangedaan. Want wij gaan gewoon nu lekker gymmen. We hebben genoeg tijd om te gymmen. Dus we gaan even samen. Vandaag is het... wat moet ik vandaag trainen? Ja, ik heb vandaag even 30 minuten cardio. En daarna gaan we samen onze benen trainen. Wil je niet een keer een sportvideo maken? Nou, zodat ze zien hoe verschrikkelijk ik sport. Wij hebben net getraind. En ik ga nu douchen. Ik heb gewoon... Nessie is weer aan het praten met Dina. Nessie, doe normaal. Zo, Nessie heeft net de douche op laag gezet. Wie kent dit? Ik dacht echt het citroen was. Wat is dit? Ken je dit niet? Nee, zeg, Wolle, heb je deze nog nooit gegeten? Wat? Nee, ik kan niet zeggen. Dit is zeg maar een bittere appel. Eeuw, waarom zou je een bittere appel willen eten? Maar proef het eerst dat je een oordeel hebt. Eeuw. Kom, wees fit. Ik ga lekker douchen. Ik wacht trouwens ook geen appel, dus ik ga het niet eten. Dieet gaat trouwens super goed. Ik ben zo blij. Ik denk ook echt dat het prima bij me past. Weet je waarom? Omdat ik gewoon geen shit buiten mag. Dus ik heb geen keuze. Dus ik ga even snel een salade maken. En als je gekke dingen hoort op de achtergrond. Nessim is nu live met zijn volgers aan het praten. Zo, dit is mijn salade. Ik ga nu denk ik even een serie kijken. Ik heb mijn make-up erin met mezelf gehaald. En lekker een nachtcrème erop gesmeerd. En ik kijk nu Once Upon a Time. Ik ben er nu mee begonnen. Ik ga het even afkijken. En dan... tenminste, dit is volgens mij een serie. Het is niet zo'n film. Ik ga het even bekijken. En dan ga ik slapen. Dus ik ga hier weer de vlog ook gelijk afsluiten. Ik hoop dat jullie het een leuke vlog vinden. En ik zie jullie morgen weer. Doei doei.